mijn autopetje race ik in het roet. Oer het tegelpaadje trok het weer de zon. Op mijn autopetje trok het hier de lon. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dus je bent Tomke-fans? Ja, nou? Ja. Ja, ik ben er ook Tomke-fan. En hoe vaak show je hem naar Tomke? Altijd. Altijd. Ja. En daar is ik een knuffel bij die? En hoe heet die? Berry, berry. Beri Beri? Ja. Wat dan? En Tomke is je dik in het echt, hè? Ja. Heeft een machine? Nee. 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 We hebben een beetje te petit. Wie Tomke er nog net? Oh. Zullen we hem opzoeken? Ja. Nee, dat is Tomke van mij. Wat vind je van Tomke? Liefst me even een knuffel, Jan? Dan gaat wat op 4. Ik ben Tomke, waar bist du? Bist du op een feestje? Nou, best een Tomke's feest, nou? Yodelie doodly dopto, yodelie doodly do, yodelie doodly dopto, yodoki doki do, yodelie doodly dopto, yodelie doodly do, yodelie doodly dopto, yodoki doki do, yodelie doodly dopto, yodelie doodly do, yodelie doodly dopto, yodoki doki do, yodelie doodly dopto, yodelie doodly do, yodelie doodly dopto, yodoki doki do. Nee, de familie Oost houdt op. Ja, dat heb ik in de gaten. Het allerbeste. Ja, bedankt en doe de vrouw de groeten. Kom klaar. Goed zo. Goed zo, hoi. Hou je goed zo. Jo, hoi. Goedemorgen. Nou, dat kan. Heel lekker. Alsjeblieft, wil jij hem kleintjes of groten? Kies, dat is voor jou. Alsjeblieft. Nou, hartstikke mooi. Bedankt. Kleinigheid. Het wordt gewaardeerd. Nou, niet zo'n verrassing, als waardering. Vooral die heren. Die altijd lekker, die altijd goed. Want je kwam hier altijd even een visje helly? Ja, bijna elke week. Alsjeblieft, bedankt. Zo, dus het weer de laatste keer vishelly bij jou op. Ja, dit is de laatste keer. Maar hij woont bij ons in het dorp, hè? Ja, dat scheelt. Want kwam je vaak bij hem in de crème? Ja, elke wijze. Ja. Dus je zit hem wel missen? Ja, zeker weten. En vind je het nou moeilijk om het besluit te nemen om te stappen? Heel moeilijk. Heel moeilijk. Het is een lust in zijn leven. Dit is echt een zware dag voor hem. Maar ja, hij kan niet meer. En dan houdt het op. Ik sta hier zelf nog bijna 44 jaar in. Maar daarvoor mijn vader ook. Die is uiteindelijk is die in 1950 is hij voor hemzelf begonnen. En daarvoor was hij met mijn opa. Dus zo lang was de familie Oost op de markt.
Ja, het is jammer, maar het houdt op. Lichamelijk, het wil niet meer. Kijk, nou lijkt het heel wat, maar als ik terug ben, dan is 1 plumper ik niet in me gezakt. Maar even wat oppeppen, dat lukt nog, maar dan... maar Zie je het missen, hè? wat dacht je dan? Ik ben niet anders gewend. Ja, het is een stuk van je leven. En dat sluit je nog af. Ja, vreemd. Maar dat was de eerste keer ook hoor. Toen was het ook vreemd. In het begin moest hij van zijn ouders. Had hij geen keus, maar hij heeft er achteraf geen spijt van. Hij heeft het met plezier gedaan en met de klanten. En, ja. Ja, want iedereen bedankt hem een keer. Ja, maar hij hoeft ook nooit te vragen van wat wilt u hebben. Het ligt er klaar. Zo goed kent hij de klanten. Dan, als hij ze ziet lopen, dan gooit hij de vis er al in. En dan kun je ze zo meenemen. Ben je trots op hem? Heel trots, heel trots. Die is voor jou. Ach, dankjewel. Dat is voor Lester. Wij worden altijd goed behandeld, hè? Maar wie was hartstikke bedankt. Ja, nou bedankt. Je even lekker Annie ook. Annie ook een stukje, hè Annie? Oh, denk je erover? Goed hoor. Goed. Nou, tot ziens, hè? Hallo. Ik ben 47 jaar slager geweest. En we hebben altijd naast zijn opa en zo woont. En dus wij kennen de familie Ooskund bij al van heel vroeger al. En ik kwam ook elke week bij hem. En nu zeg ik ook bijvoorbeeld op mijn beurt, nu wil ik afscheid van hem nemen, krijg je van mij nog een lekkere druge worst. Zie, en zo. Maar prima, Joop is altijd een goede visboer geweest. En hier op de markt ook en zo, het was heerlijk.